Het is vrijdag 21 februari, de dag dat. Nederland massaal oerstap van WhatsApp naar Telegram. En voor een soort vriezen de wintersport begint. En in dienst praten we jullie dit karate-fenomeen. Goeien, welkom bij Bient. De hele weekend litten wij de Fas en Champion van Wien Energie. We sluiten allemaal de wienmoeder van Penjem. Maar de opbrengst daarvan is het dorp al een stuk mooier worden. Ja, dit is het squallen en het dorpsvoersgymnastiekzaal erbij. Wat heb je hierin geïnvesteerd? Alles melk zitten we nu op zo'n €140.000. Ja, dit zijn de beelden die je nou ziet. Die komen live vanuit het plein van de Oekraïnse haardstad Kiev. We zien daar een paar kisten voorbij komen van mensen die het juist er omkaan binnen. Heel heftig. Ja, wat in oktober begon als een vreedzame strijd voor meer geerwerking met het westen is de aanroende week uitroen op een veldslag met tientallen delen. Het nieuws nou is dat de president naar koord sluiten heeft met de oppositie om jeder verkiezings uit te schreeuwen. Dus laten we hopen dat het nou rustig blijft. In de studio Jacques Monas, hij is Tweede Kamerlid uit Snits. Ja, joh, even op 300 meter van dit plein. Hey, joh, wennen? Ja. Zag je deze beelden, juist de beelden? Hoe heb je die dagen beleven? Nou, dat is heel aangrijpend. Ik bedoel, dit is, we hadden gisteren in de Tweede Kamer werd er gesproken over hele kleine zaken. Dan denk je, waar zijn jullie met elkaar mee bezig? Als je gewoon ziet dat daar mensen worden afgeschoten door hun eigen regering. Met sluipschutters die niet zomaar op benen schieten, maar gewoon gericht om iemand in zijn hoofd te raken. Gewoon tussen je ogen. Dat is gewoon echt gewoon dat is gewoon moord door een regering. Dat is gewoon barbaars. Dat grijp je heel erg aan. Ja. Wat doe je als je dat zegt? Nou, eerst ben je helemaal verbaasd en toen dacht ik bij mezelf van... Er is maar één ding wat je kan doen, is mensen laten zien wat daar gebeurt. Dus via Twitter, via mijn eigen Facebook, aan mensen laten zien, kijk wat hier gebeurt. Denk niet, het is ver weg. Het is hier gewoon op twee uur vliegen hier vandaan. We zijn onderdeel van de Europese Unie. We moeten onze stem laten horen. Zeg, dit beeld, je kan even mooi zien. In december, wie jou daar, toen heb je hier in dienst zitten om daar te vertellen. Toen waren ze heel erg leuk omdat de slaan weer op de betogers. Ja. Dat wie toen nog de woede. En dit dan? Hoe kun je dat verkleden dat het in één keer dit worden is? Nou, dat is misschien wel het meest onvoorstelbare. Toen was men al boos omdat de politie op eigen jongeren insloeg. En dat hoorde ik van mijn oud-collega's en vrienden daar. Die zei ook van dat onze politie op onze studenten inslaat. Dat was voor Oekraïners niet invoelbaar. En dit geeft al aan hoe Janukovic, hoe die vastklemt aan zijn macht. Hoe die bereid is tot alles te gebruiken om aan zijn macht vast te houden. En het geeft ook tegelijkertijd aan hoe radeloos en hoe stateloos het land is. Er is eigenlijk gewoon geen macht meer. Iedereen doet maar wat. Laten we even naar de kern van het verhaal gaan. Ik zou zeggen, het begon maar dat de meer... laten we zeggen, de Europa-aanhangers die woonden meer naar het westen daar. De Russen die woonden dat net. En toen ging het mis. Hoe verklaren we dat zo die vlam in de panslijn is? Nou, het was ook uiteindelijk waar het om gegaan is, wat echt de lont in het kruidvat heeft gegooid, is dat mensen zoiets hadden toen die studenten in elkaar waren geslagen. En Janukovic op een gegeven moment probeerde dat plein aan te vallen. Toen hebben mensen gezegd van ja, dit staat los van Europa, wel of niet bij Europa. Dit gaat om ons land. Wij willen hier zelf kiezen wat voor land wij willen leven. We willen die corruptie van Janukovic niet. Want toen ging Poetin zich ermee bemoeien. Zeiden mensen, wij willen niet weer een nieuwe Sovjetstaat zijn. Oekraïne was vroeger onderdeel van de Sovjet-Unie. Men is ontzettend bang dat ze weer onder het rijk van Poetin komen te vallen. En dat willen ze niet. Dus het is een opstand tegen de corruptie en opstand tegen het Rusland van Poetin. En nu zijn ze zo vastberaden. Nu hebben ze één ding, dat mag nooit gebeuren. En nu zijn ze ook tot alles bereid. Ja. Jo, hebben we voor de uitzending nog contact gehad met vrienden daar. Via Facebook, telefoon. Wat zei ze die? Nou, ze zijn ontzettend boos. Dus daarom ben ik ook bezorgd over dus er schijnt nu een akkoord te zijn. Het is nog helemaal heel pril. Ja, de verkiezingsonpas van de Groenwet. Ja, dat is op zich heel goed. Maar dat hun president dit gedaan heeft. Dus de vraag is of ze überhaupt een akkoord willen sluiten met een president die zoveel bloed aan zijn handen heeft. Maar wat zei ze die echt van we leeuwen het net? Ja, die man moet opgehangen worden. Die man moet, dat is echt zo van, deze man heeft bloed aan zijn handen. Die heeft geen recht meer om nog langer in dit land te leven. Zo veel gaat dat. En tegelijkertijd sturen ze de beelden door van de mortuaria waar moeders en zonen van 22 aan het ophalen zijn. Die gewoon doodgeschoten zijn. Ja, het rekkertje ook, zeg. Ja, dat doen we heel veel. Ja.
Dat is natuurlijk ook dat een jongen van 22 voor zijn land omkomt, is al heel aangrijpend. Maar gewoon in koele bloeden is afgemaakt. Dat is schandalig. Ja. Zullen we even zien naar de beelden? Doet jou daar nog, toen het nog rustig weer in december, doet jou daar een speech joggen. The world is watching you. Майдане, весь світ дивиться за вами. The world is listening Het to you. loert stiert wat zefter, maar het boodschap wie de vrouw luistert naar hem. Het de vrouw dat dien? Te laat. Het had voorkomen kunnen worden. Het had al veel eerder voorkomen moeten worden na de Oranje Revolutie. Misschien kunnen mensen dat nog herinneren. 10 jaar geleden is er Ja, ook luiden ze daar ook op dat plein, hè? Ja, toen was het veel minder gewelddadig als nu. De wereld moet luisteren. En toen zei ik van blijf op dat plein, want dan luisteren ze naar je. En wat dat dan toch het wrangen is, als er geen gevechten zijn, als er geen doden vallen, dan gaat de wereld weer verder naar een ander mediacircus. Ja. En nu is het uit de hand gelopen. Egypte. Ja, er is ook zoveel aan de hand. Maar zoals gisteren loopt het dan zo uit de hand. En gelukkig is nu ook eigenlijk Europa zover te zeggen van ja, dit kunnen we ook niet meer op zijn beloop laten. En sturen ze topministers van Buitenlandse Zaken naartoe om mee te werken aan een politiek akkoord. Maar nu is de opgave, als er een akkoord komt, ga dan niet weer terug naar je eigen hoofdsteden en laat het los. Want dan grijpt Poetin weer in. En die zullen echt de komende maanden weer gaan proberen om weer de grip en de macht op Janukovic of de opvolger van Janukovic zo te krijgen dat zij het toch voor het zeggen houden. Dreigt er een burgeroorlog? Nou, dit is een burgeroorlog. Als je Kiev nu probeert in te rijden, dan staat er op sommige wegen staat de politie van Janukovic. En andere wegen staan de opstandelingen te controleren wie de stad in wil. Dus er zijn opstandelingen die halen gewoon georganiseerd tuig. Die worden gewoon met betaling naar Kiev gehaald. Die halen ze uit de bussen en die sturen ze gewoon, die schoppen ze gewoon weer terug naar Oost-Oekraïne, waar ze vandaan komen. Wat doet het met jou? Had je zo lang iets aan longwennen hebben, je had een vreun, je had een werken, dat in één keer zo aanglieden? Het is heel dubbel. Ik heb daar niet gewerkt in een bedrijf, maar gewerkt met politieke partijen, met jonge mensen die nu in de oppositie zitten, om de democratie te bevorderen. Dus je wilde het via een geweldloze weg het land beter maken. Dat leek te gaan lukken. Toen ik op dat plein sta, leek dat te gaan lukken. En nu is het volledig uit de hand gelopen. Dus het enige wat je hoopt is van, nou ja, als al die mensen dood zijn gegaan, als de prijs is dat er toch een vrij land komt waarin mensen democratisch kunnen leven zonder corruptie. Ja, dan heb je in ieder geval een kleine bijdrage geleverd aan een verbetering van een land. En dat is misschien wel het beste wat je kan halen. Is er dan ook nog een rol voor Jacques Monas? Nou, op zich is er geen rol voor Jacques Monas, maar Jacques Monas gaat wel terug naar Kiev, vroeg of laat, om weer door te praten met vrienden of misschien wel weer trainingen te geven. Nee, heb ik een zin. Sorry? Ja, heb ik een zin. Ja, nee, dat staat niet te popelen dat ik vandaag daar naartoe ga. En gelukkig lukte dat ook niet, vanwege allemaal afspraken. Maar ja, je wil er aan de ene kant ook bij zijn, maar je wil mensen ook niet in de weg lopen. Ik bedoel, ik ben daar niet een toerist die daar rondloopt. Ik ga daarheen als ik een bijdrage kan leveren. Dus daarom hou ik veel contact. Daarom vind ik dat ik de boodschap moet laten zien wat daar echt aan de hand is. Aan zoveel mogelijk mensen, om de druk erop te houden. Oké. Kunnen we nog afsluiten met een positief punt? Nou, het positieve punt is dat als dat akkoord vandaag gesloten is, waar gelukkig ook onze Europese Unie bij betrokken is als dat weer een volgende stap is, dan is er weer een klein beetje hoop op een betere toekomst. Oké, Manas. Dank. Sterkte de komende dagen. Dank u wel. Ja, we kunnen naar Wienenergie. De hele week hebben we er al over praten. Want dat Wienenergie ook positieve kanten had, dat lieten de mensen van het dorpsmoeder van Pinjum zien. Het dorp krijgt alle jaren zo'n €20.000 van de stichting Dorpsmolen Pinjum. En hier is al heel wat voor opknapt in het dorp. Het gaat net goed met het klimaat en de fossiele brandstoffen raad je op. Daarom had Europa hem zelfs ten doel gesteld dat 14% van alle verbruikte energie door zijn wezen maakt in 2020. Wienenergie levert een wichtige bijdrage aan het uitvieren van deze doelstelling. Om dit te realiseren is onder andere het project Windpark Friesland ontwikkelen. Dat is hem. Dit is de warmtepomp. Die transporteert water de groen in en het komt weer om. En het verschil in temperatuur, dat verschil helpt er eruit en slaagt erom in warmte, in energie. Ja, dit is het squallen en het dorpsvoer met de gymnastiekzaal erbij. Wat heb je hierin geïnvesteerd? Alles melk zitten we nu op zo'n €140.000, zo'n beetje denk ik. En dat zit dus in panelen, in zonnepanelen, zonnecollectoren, lezen er ook nog op. En de warmtepomp zit er ook bij in.
En extra isolatie. Het is heel goed geïsoleerd, het gebouw. Nee, je kan toch hele mooie dingen doen met de opbrengsten van de wien. Payem heeft ongeveer 600 inwoners. En nou, wij krijgen nog eerlijk zo'n 20.000 euro binnen, denk ik. Ja, het is altijd mooi gezegd dat die molens draaien. Zeker dat het zo hard wordt. Ja, je ziet je al binnenstremen, of net? Nou, ik wel eens blij dat het wien stil is, hè. Nou ja, die fusie zit toch wel redelijk dicht bij de plaats. Dus ja, je hebt ik de lijsten dus van helemaal als het haast wien stil is, zeg maar. Dan juist om 7 nog het beste. Payem hier, ik al vanuit het begin, zeg maar. In het begin jaren 90 die ik een lietse lagerwijmolen bij het dorp staan. Dus mensen is vregen van waar heb ik mooi investeren in die molen. Nou, daar kwam wat rendement uit en dat konden we besteden aan lietse dingetjes in het dorp, zeg maar. En toen de zicht weer dat wij opschalen konden, toen win de laatste certificaathouders ik al uitbetalen. En toen is het een stichting geworden, Stichting Dwarsmolen Payem. Die molen wilden we graag opschalen. Maar er waren wat restricties hoor, want de afstand tot Wenningen moest meer wezen dan 300 meter. En dat verliet de dwarsmolen niet aan. Dus er waren er meer molens hier in de omkrieten die ten het aan die eisen voldaan konden. En toen ben die partijen naar bij elkaar gestapt en die hebben machinal het Aarzoon-project gerealiseerd. Binnen 4 mooie molens tussen Surg en Wietmassum. Kwaanwiet, Woens, Skraat en Surg, die hebben het zicht erop. Die delen mooi in de opbrengst van Wienmolen Payem. Ja, wil je nou die hele serie over de Wienmoeders nog eens veromzien? Zorg dan op onze website omroepfriesland.nl. Ja, we zitten nog even over een Japans karate-fenomeen. Als coach heeft hij 18 wereldkampioen op zijn namen staan. En daarmee is de Japanse Yoshimi Inoue een van de beste karate-grutmasters van de wereld. Hij vliegt 8 man in het hier van Loon naar Loon om trainingen te gaan. Maar in Nederland wie hij nog neer. Ontnou dan, want dit weekend is hij hier in Friesland. En dat heeft te danken aan karate-leraar Hendrik Tamblin. Hij zit hier aan tafel. Gerard Boshek, welkom heren. Ja, ik heb beelden van het Mansje. We hebben aansnek een reportage. Ik zei Mansje, het is ook een Mansje. Leeds, Gries. Jou hebben eens een keer bij hem chinkamer toch niet van, wat is dit van man? Ja, vertel het dus. Wij kwamen hem tegen in Noorwegen en wij trainen al 40 jaar. Toen zag ik die man, ik denk ik heb het altijd verkeerd gedaan. Hoezo? Wat is hij? Nou, alles wat ik in die 40 jaar geleerd heb, dat kon ik gewoon wel weggooien. Dat was helemaal niks. Dus ik had mijn zwarte band. Ja, jou bent geen koekenbakker trouwens, hè? Want, Nou, ik bak wel koekjes, maar ik ben geen koekenbakker. Ik zei, doe mij de witte band maar. Ja. Want wat deze man mij leren kan, dat had ik veel eerder moeten weten. Nou, dat is wat het is. Maar moet ik hem zien in een soort van Maradona-achtige qua voetbal? Of hoe moet ik hem vergelijken? Ja, maar Maradona is heel extravert en hij is heel introvert. Hij is heel rustig en onder de radar. Maar hij heeft zoveel kwaliteit. Hij kan je zo inspireren. Dat is En onvoorstelbaar. je hebt van de morgen helemaal getraind? Ik heb vanmorgen even met hem getraind en we mogen nog 4 keer. En hoe wie dat? Nou, het is een onvergetelijke ervaring. Alweer. Alweer. Het is, elke keer is het een feest met die man. Nou, we moeten die man zien. Gerard. Wist je wat van kraten? Nou ja, nee, ja, ik heb ook al eens even een filmpje gezien. Hier en daar. Echt van deze man? Nee, maar misschien ik word de volle films, want dat heb ik ook wel een wetten van tevoren. Maar ik vreemd me altijd al in films en zo, dan heeft het altijd van die senseis en zo, die dan maar in beweging zogenaamd in DMI'tje kennen. Hoe is dat eigenlijk in karate? Is er echt zo'n move dat is maar in beweging? Ja, maar dat kan bijna iedereen. Alleen dat weet gelukkig niet iedereen. Oké. Maar het kan wel. Alleen Hoezo? Heeft plannen of zo? Nee, maar ja, dat vreemd me altijd al. Maar misschien heb ik hem wat volle films, joh. Maar, Misschien kun je het zien. Misschien zou het dit wel in het film komen. Wij waren juster dus bij de eerste training van een paar toppers uit Friesland. En daar joeg die man een hele mooie training. Heel fast, touch to floor. Okay. This one longer. You can more help this one. Hey, finish. One bullying finish. Hey, one bullying finish.
very good, very good. He is very good. Hey, one more time. Hey. If understand, okay, smile, smile. Huh? Holland people very big. I'm afraid. Today, this morning, at hotel, restaurant, everyone. Ik heb al eerder een stage dan gedaan van een Japanse grootmeester, meer van een andere richting. En dat was toch meer gesloten. Het valt mij heel erg op dat de grootmeester heel veel humor heeft. Here to here, 0.2 or 0.3 second. Just one bring. This is 0.2. Okay? But this one, no, nah. This one, case by case. 1 second, 2 second. Okay? You understand? Tension. Tension. Now in. Are Japanese people more gymnastic? No, I don't think. But parents control to kids for too much sugar. No, don't eat too much sugar, and manner control. We do karate. So I think relationship. I want Japan, Holland, very good friend. Ja, dat die even flink pienen bij dat famke. Ja. Wat heeft ze er nou verleerd van die peerhoeren? Dat ze ontspannen moet. Dat ze inderdaad, wat zij zegt, je moet vechten met een lach. Want je focus moet er zijn, maar je lichaam moet lachen. En dat is heel lastig. Ik denk dat ik deze man inkomen zoe in de kroeg. En nou ja, ik zou net benauwd voor hem wezen. Nee, maar dat hoeft ook niet. Want ik zeg dan altijd, als zo'n man het doet, doet hij het pijnloos. Ja, hè? Ja, zo snel is hij. Nee, maar, want hij doet op een gegeven moment zijn beweging. Ja. Wat zorg je daar aan? Nou, je ziet natuurlijk, die man is bijna 70. Die man die doet niet karate, die is gewoon karate. En als je 70 bent, je kan zo snel zijn, maar je moet dus tegenover hem gaan staan. Want dan zie je het niet, dan voel je het alleen. Ja, is dat wel eens die? Ja, En dan, zeker. Wat gebeurt er dan? Nou, voordat je het weet, voordat je reageert, heb je hem al te pakken. Ja, hè? En dan denk je van, ja, ik zal dat kleine mannetje wel even pakken, maar mooi niet. En dat is juist het leuk, want je verwacht het niet. Want hij lacht toch heel vriendelijk en dan in één keer uit het niets, dan is het boem. En dan heb je hem te pakken. Dat is onvoorstelbaar. Joost is het, die man is karate, maar is dat ik net waarom het hij er dan is? Passie, delen. Ja, maar karate is een manier van leven. De meeste Japanners die zijn heel gesloten, willen alle geheimen bij hen houden. Zwarte band is heel mystiek. Hij zegt, nee, hier ben ik. Wat wil je weten? Ik ga het jou vertellen. Ik ga het jou leren. Want hoe meer mensen het kennen, hoe beter het voor het karate is. Ja. Het schijnt dat die man nogal peukjes rookt, hè? Dat is niet te geloven. Hoe kan dat? Ja, volgens mij is hij ermee geboren met de sigaret. We waren de eerste keer in Noorwegen en we waren aan het trainen. En toen zei hij na 10 minuten, we hebben even pauze. En wij keken elkaar aan. Ik zei, maar we zijn nog niet moe. Nee, hij zei, little smoke. Dus toen ging hij roken. Nou, dat was onvoorstelbaar dat hij ging roken. Ik heb vandaag ook een keer of 4, 5 buiten gestaan. Toen zei Henry, little smoke. Nou, dan gaan we naar buiten even roken en dan gaat hij weer naar binnen. En dan gaan we weer trainen. En iedereen accepteert dat van hem. Want hij heeft zoveel kwaliteit. En hij is sneller dan wij zijn. Hij weet veel meer. En hij rookt erbij. Maar ken je dus uit je Salibi als hij? Want hij rookt dus wel, maar voor de rest zul hij wel heel streng trainen. Nee, want wij zijn in Japan geweest. Hij traint wel heel veel, maar hij combineert het met roken en drinken. Dat kan schijnbaar heel goed. Kies nog heel wat van die woorden. Ja, ik moet krijgen zitten. Wij maken maar in hen. Heb ik het idee dat ik wat oefenen. Nee, maar daar is de zelf geweest. Ja, ik ben in Japan. Daar ben beelden van. Ja. Daar kunnen we even een shin. Ja. Dat wil ik graag even dat ze uitluistert wat er gebeurt. Ja. Zie ik je het nou? Ja, dit is het. Ja, dat zijn allemaal competitiemensen. En die moeten dan een oefening doen, een drill. Het lijkt heel makkelijk. Dit is de wereldkampioen Rika Usami. Het meisje studeert aan de universiteit. En het meisje, elke beweging die ze maakt, die staat ze stil. En die heeft hij traind. En die heeft hij getraind. Want hij heeft 18 wereldkampioen traind. 18 wereldkampioen. Dit meisje traint weekends op zaterdag 12 uur en op zondag ook 12 uur. 12 uur achter elkaar. Dat is in Nederland is dat ondenkbaar. Dat mag net eens, denk ik. Nou, dat weet ik niet, maar we willen het ook niet. Nee. Wat is dat, hè? Dit? Ja, nee, wat er nog meer luidt. Dit is een stempeltje. Dat is een familiestempel uit Japan. Want
In Japan schijnt het dat Maar als je... ja, tuurlijk, hard hem even ja, ja. omheen, want dan kunnen we misschien even bij de camera zien. Ja, Hoe doe ik hem hier? Nee, dat is, zit een knip. Naast ja. heb ik er in één keer een zwart in zitten. Ik denk dat een boesmes weer, maar... Dat Dit is een stempel. Dit is een stempel, ja. Ah, het is denk ik te lied, dus ik moet hem even 6 inletten, denk ik. Ja. Ja, nou, dat kan meestal net zo goed schimmen. Dus als je in Japan je handtekening zet en er staat geen familiestempel bij, dan ben je niet zo belangrijk. Maar als je en een handtekening zet en je stempel erbij, dan ben je heel belangrijk in Japan. En die heb je ook gekregen omdat je zo goed bent? Nee, die heb ik niet gekregen omdat ik zo goed ben, maar die heb ik gekregen omdat ik een gradatie heb. Dus ik ben niet zomaar een zwarte bander, ik ben een grootmeester. Daar heb je ook nog een titel bij. Doe maar. En dan krijg je daar een stempeltje bij. Oké. Ja, dat is het mooie ervan. Hè? Nou, dit weekend komen er dus een heel soort toppers naar Ljouwert. Dat ik nog zien, maar je hoort Ja, mensen het erbij. is zaterdag nog van 10 tot 1 en van 3 tot 6. En zondag ook van 10 tot 1 en van 3 tot 6. En naast dat er heel veel Nederlanders komen, komen er ook heel veel buitenlanders. Oké. Er komen uit. Spannend. Ja, Dus dat je nog wat leren wil, Gerard. Ik wil even maar de oorzaken nog even bespreken. Blijf gewoon vooral zitten, want we hebben het over een Japans fenomeen. En ik wil het even over een Fries fenomeen hebben. Zie maar even. And you won't beat us not in 4 years, not in 8 years anymore when you don't change. When you play soccer, man, you're just not half. You're not belonging to the top 30 of the world. And you got zero medals. Zero, man. You're just envious, man, for our medals. That's what you do. But don't ask the question why you didn't win medals. Because you didn't. And that's why I'm here in the studio to talk to you and to explain to you why you didn't win any medals. Coach, But you have a sport and a lot of your talent is wasted in that sport because you kill each other in the American football. basketball. You We got can't all- stand losing. You must be an American, man. Ja, dit is een fenomeen, hè? Ja, Jelle Dannema. Ja, dit vindt er zelf ook wel mooi, hè. Ja, dat vindt hij mooi, hè. Dat Wat is tof typisch. doet het eerst. Nou ja, in eerste instantie denk je wel van, nou ja, ze zullen wel denken wat een aparte figuren, die Hollanders. Maar goed, het is Jelle Dannema en die denkt van, ik ga de skijt om, dat ik dat even zo zeggen kan. Want dat denkt er letterlijk, weet ik wel zeker. Ja, die vindt lach dat ik op mooi. zijn kop, man. En Dat dan is die toch Amerikaan, die wordt er wat intimideerd en die gaat er wat op in. Dat vindt Jelle het alleen maar mooi, joh. Dan gaat er nog meer los. Maar streelt Jelle het uit wat wij eigenlijk al hier nog vielen? Ja, ik bedoel, wat even zeggen, de Mors is luid er nou uit, hè, met shorttrack en Shinky Ja. Schande. Ja. Maar we zijn wel heel goed, hè? Ja, we zijn wel heel goed. En dat vinden wij ook belangrijk. Hè? Want dit is onze manier om te laten naar de rest van de wereld. Dat wij er ook daardoor. Hè? Wij zijn ergens goed in. We zijn ergens een groot land. Dat is ook ergens goed in, wist dat wel? Ik ben ergens goed in. Ja. Zie maar even nog wat zo aan heeft. Oh. Ik zie dat we voor me, dat is correct zijn. Dat denkt iedereen weer dat Sven Kramer gouden medaille wint op de 10 in Sochi. En dan is het ineens Bergsma. Ik bedoel, Jelle Dannema vlak hem net uit. En ik zou dat helemaal gebeuren. Er gebeurt een raar ding. Bergsma pakt goud op het 10 kilo. Of van Dekker. Ik zoek even een lottoformulier, kampioen. Nou dat is ik echt. Dat heb ik namelijk echt niet. Hè. Dat had je niks met de meisjes, maar het valt door mij. Oké. Kiet dat brief Nee, maar dit is toch wel heel knap. En Nou, de ja. field is het wel omkomt. Nee, nou ja, zo, ik bedoel. Er gebeuren, wat ik toen ook al zei, er gebeuren ik echt aparte dingen op een Olympische Spelen. En dat is juist in heel andere sporten ook. Al je favorieten die het vallen op al je onderdelen. Of, Nou, maar even specifiek die 10 kilometer. ja. Hoe herst over de televisie zitten? Nou ja, ik moet wel zeggen, toen ik in het begin, of toen die tijd van Bergsma reden werden, toen zei ik wel dat Jelle Dannema heel blij weer. No? En de jongen daarvoor, hier bij de NOS, zei van, ik weet precies welke tijd dat we reden moeten, zeg maar, om goud te winnen. En hij was zo blij dat ik dacht van, nou dit weer dus sneller dan je hem zelf ik dacht in. En Kramer daarna, ja, die begon heel snel. Alleen dat weer net een hele grote marge. En Kramer kende. Dan riet er altijd om het einde heel snel. Maar dat die er analyse nooit net. snap ik. Maar ik wilde, wij zitten hier al hier een peer die zitten te klappen. Die toch, nou mooi dat je dat wint. Ja. We willen niet sympathie. Nou, mijn sympathie leidt hoe het algemeen snel bij de underdog. Dus dat Ja. wie in dit geval ik Bergsma. En zie je de juichen toen het Nee, journalisten juichen. Nou, het durven zelfs al. Nee, ik vind het mooi dat wij dan eerst het tweede treden werden. En ik moet zeggen, dat een Kramer nog sneller rijden hier. Ik bedoel, dat weer een wereldprestatie was. Maar dit weer een wereldrecord op laaglandbaan. Dus ja, die jongen verdient het echt. Ik vond het wel mooi voor Kramer. Want kijk, we zien menig eens zijn dat ik hem net altijd even sympathiek vond in Aroniën. Maar ik vond het wel mooi hoe snel dat hij dan sportief weer en hem een omhelzing. Hij had ik heus wel trouw dat dat echt een
grootste prestatie weer van Bergsma. Dus 2 grote kampioen. En Shinky en Lietsen. Ja, Shinky, die bronzen medaille van Shinky, top. Dat is helemaal mooi. Dat gun ik die jongen ik van harte. Nou, daar wachten we nog op, want daar weten we nog net wat eruit komt, maar die relay... Nee, dat is jong nog. Spannend. Ja. Heren, tegen dank. Succes dit weekend. Dat je net bont en blauw slaan terug een kettingsmoken Japaner. Dat maar we net hebben. Ja, dit weekend. Like eens even op Facebook of volg eens op Twitter voor meer informatie over dit programma. En van nou echt een heel noffelijk weekend. Goeie vakantie.